Open dag kunstwerkplaats. Schoolatletiekdag geslaagd. Het is vandaag 25 september, dit is het PLMA-journaal. Op zondag 27 september van 12 tot 4 uur opent kunstwerkplaats Venray zijn deuren. De kunstwerkplaats is al 17 jaar een maatschappelijk steunsysteem voor mensen met een beperking, zoals een chronische psychiatrische aandoening. Hun zelfvertrouwen is vaak aangetast en ze komen weinig buiten de deur. Door met schilderen, tekenen of fotografie bezig te zijn, ontdekken zij hun eigen kracht en neemt hun zelfvertrouwen toe. De kunstwerkplaats is gevestigd in het Gildegebouw aan de Westsingel 1. ATV Venray hield zondag de jaarlijkse schoolatletiekdag voor de leerlingen van de basisscholen in de gemeente Venray en omliggende gemeenten. De schoolatletiekdag eindigde in een zege voor basisschool De Bongerd. Niet alleen won de Venrayse school voor de eerste keer de algemene beker voor de best presterende school, maar ze scoorden ook de meeste punten in de estafettes. Bovendien verschenen enkele leerlingen op het erepodium. Wij zijn denk ik een jaar of 20 geleden begonnen met de organisatie van deze wedstrijden. Enerzijds om de jeugd in beweging te krijgen en in de tweede plaats om jeugd ook kennis te laten maken met atletiek. Het is een vervolg op de kennismakingsgesprekken en het voordeel hiervan, deze wedstrijden, is dat ze dat ook in schoolverband kunnen doen. En ook als school, dus naast het individuele, dat ze ook als school een prestatie kunnen neerzetten. De schoolatletiekdag staat al jaren op de agenda van ATV Venray. Het is een populair evenement met veel deelnemers. We hebben er nu ruim een 100. Dat is wel wat minder als wij de afgelopen jaren gewend zijn. Wat de oorzaak is, ja, dat is ons ook niet helemaal duidelijk. Wel weten wij dat de fusie van scholen, dat het op een aantal scholen wel wat organisatorisch nog wat vraagtekens, dat het allemaal niet helemaal rond was. Maar goed, wij zijn daarover in gesprek met de scholen, dus in de toekomst zal dat waarschijnlijk wel goed komen. Zonder vrijwilligers kan geen enkele club of evenement bestaan. Ook enkele ouders dragen al jaren hun steentje bij. Nou, mijn zoon doet sowieso zelf mee. Die zit ook bij de atletiekvereniging. En ja, als ze hulp nodig hebben, dan moeten de ouders ook af en toe bijspringen. En dat doen we graag natuurlijk. Wat is jouw taak vandaag? Jurylid bij het vortex werpen. Kinderen gooien hier met een vortex, dat is een soort van bal. Een voorloper voor het speerwerpen wat ze op latere leeftijd gaan doen. En daar houden we de score een beetje bij. Vortex, leg dat nog eens een keer uit. Dat is een soort langgerekte bal die de kinderen gooien. En daarmee gaan ze gewoon proberen zo ver mogelijk te komen. Eigenlijk heel simpel. Naast het vortexwerpen konden de kinderen ook deelnemen aan de onderdelen 40 of 60 meter sprint, verspringen, 400 meter en medicijnbalstoten. Verder werden enkele onderdelen uit het Athletic Champs programma van de Nationale Atletiek Unie uitgetest. De kinderen genoten met volle teugen. Nou, ik vind het gewoon heel erg leuk en ja, dan kan je ook een beetje meer sporten en dan word je heel goed fit en ja. Hey, en Daan, wat heb jij al gedaan vandaag? Nou, ik heb al gerend en daar heb ik allemaal mee gewonnen. En nu ben ik aan het verspringen en daar ben ik al best wel ver mee en goed mee. Daar ben ik ook wel goed mee. Nou, ik vond het gewoon leuk om mee te doen, want vorig jaar had ik niet meegedaan. En wat ga je nog meer doen vandaag? We gaan nog gooien, we gaan nog 400 meter en volgens mij ook nog verspringen. Ook volgend jaar wordt de schoolatletiekdag gehouden. ATV Venray rekent dan op nog meer fanatieke deelnemers. De gemeente Venray zendt vanaf maandag 28 september een serie van 5 korte filmpjes uit bij PLMA's TV. De eerste uitzending is om 19:30 uur en wordt een week lang ieder uur herhaald. De titel van die serie is Samen leven, samen doen. De uitzendingen gaan over de veranderingen in de hulp en ondersteuning voor mensen met een chronische ziekte of beperking, de jeugdhulp en de ondersteuning en participatie van mensen zonder werk. De eerste uitzending gaat over het vraagverhelderingsgesprek. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Aanstaande maandag is op PLMA's TV een nieuw journaal te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer.
Het laatste septemberweekeinde gaat droog verlopen. Tijdens vrij zonnig weer lopen de temperaturen 's middags op tot normale waarden van 18 à 19 graden. De nachten worden met minima van 5 tot 7 graden vrij koud en er is kans op mistbanken. Begin volgende week is het droog en vrij zonnig weer. Bij een matig oostelijk briesje zijn normale middagtemperaturen te verwachten. Ik wens je een fijn weekend en tot de volgende keer.